danskriebels. Daar komt ie! Daar komt ie! Ik ook! Ik wil hem ook gedag zeggen! Hij is er weer! Hij is er weer! Daar is mijn pandenvriendje weer! Oeps! Danslessen schrijf je nu in. Kwartet plus 1. En dan wordt het fantastisch. bij het begin beginnen. Daar dus. En volg mijn professionele voorbeeld. Kijk, de lucht wordt al langzaam aan zwart. Alle vogels verstoppen zich stil. De muziek klinkt zo vals en zo hard. Als een band niet goed weet wat hij wil. Muzikanten die elkaar niet horen, hebben van harmonie geen idee. Dus bedenk, zet goed open die oren. Speel gebroederlijk van A tot G. Speel van A tot G. Wees aardig, speel mee. Dit zijn je vrienden, ga met ze in zee. Noten van A tot G. Speel van A tot G. Wees aardig, speel mee. Dit zijn je vrienden, ga met ze in zee. Noten van A tot G. Kom op! Wat is dat nou voor een rammelbak? Wat jullie nodig hebben is een taxibusje. Een taxi en een bus in één. Oké dan, ga maar slapen. Voor zonsopgang heb ik iets voor jullie bedacht. Cool! Hey! Slaapkoppen! Wakker worden! We gaan meteen aan de slag! Tadaa! Oh. Wat? Is dat een gaaf taxibusje of niet? Oké dan. Het allerbelangrijkste is om de instructies te lezen. Kunnen jullie eigenlijk wel lezen? Mooi zo, daar gaan we dan. Maar voor de veiligheid... Goed opletten. Kleurtjes zijn belangrijk, jongens. Deze knop is om de bus te starten. En daarmee ga je rijden. En daarmee... Nou, met die knop doe je dus dat. En die beren daar zijn de eerste klanten voor jullie eerste ritje. Oké, en vergeet niet, blijven lachen. En als je iets niet snapt, dan pak je de handleiding. Nee, dat kan niet waar zijn. Kunnen ze nou toch niet lezen? Het is wel waar. Die twee kunnen echt niet lezen. Dan zijn ze dus van school gestuurd. En hebben ze nooit iets geleerd. Ze bedoelden het niet zo. Ze kunnen alleen niet lezen. Goedemorgen! Hey slaapkoppies! Wakker worden! Tijd om iets te leren, jongens. A. M. R. U. Verpletterende schoonheid. Oh? Jongens! Jippie! Jawel! Zo doe je dat dus. Het geheim van de eeuwige schoonheid. Moet je mij zien? Hallo, schoonheid. Met dit plaatje bij de hand word ik een prinsesje, want als je wil dat ze gaan kijken, moet je op een filmster lijken. Elke dag een beetje mooier mag aan de slag. Zeg oude Masha maar gedag. Eerst wat crème en moisturizer, maar er volgt nog veel meer vrijs. Er komt een halve vrijschaal aan te pas. Roze rimmel, rode lipstick, Rossi geeft iets extra hips. Ik word het mooiste meisje van de klas. Hopeloos dat haar van mij, daarom maar een pruik erbij. Kijk, dat is al stukken beter, want mijn haar zit voor geen meter. Kijk, hij valt zelfs van ontroering flauw. Maar ik twijfel nu wel even, heb ik niet wat overdreven? Dan maar liever geen fatale vrouw. Wat zit je daar nou luid te wezen? Dit model is klaar voor haar fotoshoot. Is er, konijn? Wil je net zo mooi worden als ik? Superheld. lekker ding. Laten we trouwen. Ga weg, lelijke griezel. Ik moet er niet aan denken. Oh, nee. Help, help. Wie kan me redden? Oh, nee, oh, nee. Ha, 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 ha. Nee, nee, nee. Hier is Supermasha. Ik ga jullie redden. Ik heb jullie gered. Ik ben de beste. Oh, wat ben ik toch? Superhelderig. Ik moet er vandoor. De wereld wacht op mij. Misschien moet jij gered worden. Ik heb jullie allemaal gered! als team. Flitsende foto's. Ik speelde alleen maar. Ik speelde alleen maar. Ik speelde alleen maar. Nee hè, krijgen we dat weer? Dit hier is mijn schuld. Dat is niet mijn schuld. Wauw, dat is wel een cool ding, zeg! Wauw, wat zie ik er toch altijd goed uit op foto's! Oké, waar zullen we die eens ophangen? Ook een foto van Beer. Beer, even lachen. Oeps, ik denk dat ik beter wat foto's in het bos kan gaan maken. Even lachen! Je vergeet je foto! Holiday on Ice. Zouden we misschien even kunnen schaatsen? Wie wil er schaatsen leren? Het is altijd te proberen. Op vijvers en op meren ligt het allermooiste ijs. Dus vind je schaatsen onder, want niets is zo bijzonder. Als schaatsen op een winterdag en weer is het bewijs. Ik heb lekker warme sokken en weer maakt swingen en ze zwaaien. En kunnen zelfs een hele fraaie pirouette doen. Waar kan ik mijn medaille afhalen? Eerste schooldag. De grote vakantie is bijna voorbij. En leerlingen en onderwijzers bereiden het begin van het nieuwe schooljaar voor. Morgen wordt in onze stad een nieuwe school geopend met muurbalken. Ieder jaar een stukje groter, ieder jaar een stukje groter, ieder jaar een stukje groter, ieder jaar een stukje groter. Interactieve schoolborden, maar iedereen kijkt uit naar het begin van het nieuwe schooljaar. Ik wil naar school, juist als iedereen. Die zin hebben om bijzondere nieuwe dingen te leren. Bouw jij een school voor me? Jippie! Morgen begint de school! En vergeet mijn bureautje niet. heeft Masha. Peer lust geen tomaten. Peer is vriend van Masha. Peer houdt van Masha. Peer en Masha voor altijd. Voor altijd! Gereedschap! Oh ja! Hoe vind je mijn timmerwerk? In één liedje de wereld rond. reuze snel. Met alsjeblieft en dankjewel. In Spanje en in Mexico, daar klinkt het anders, klinkt het zo. Met por favor en gracias is elke Spanjaard in zijn zas. In Duitsland zit je niet verkeerd wanneer je deze hebt geleerd. Onthoud dus goed en repeteer steeds bitte schön en danke zeer. In Frankrijk, land van kaas en wijn, daar hoor je steeds beleefd te zijn. Het is eenvoudig, geen gedoe. Merci vous plaît, merci beaucoup. In de VS, in Engeland, in Canada, Australië, daar maak je vrienden lekker vlot. Daar zeg je please en thanks a lot. Osha, Luista, spasiba, dat is Russisch, ga maar na. Kudasai, arigato. In Japan, daar klinkt het zo. Por favor en gracias. Leer je talen in de klas. Please and thank you very much. Is geen onzin, is geen kwats. Die woorden helpen je op reis. En iedereen stelt ze op prijs. Er is meer dan één enkele taal. De wereld biedt het allemaal. Oh, misschien zit het ticket in je koffer. Heb je daar al gekeken? Waar wacht je op? Een fijne reis, Beer. En je weet het. Onthoud de woordjes. Beer heeft een hele maand vakantie. En hij reist de hele wereld rond. Maar ik deed het veel beter. Ik heb net in 1 liedje de hele wereld rond gereisd. Het perfecte plaatje. Van Gogh. Oh! Beer! Herken je iemand? Vind je hem niet lijken? Huh? Wat moet ik schilderen om beroemd te worden? Ik kan jullie allemaal schilderen! Aha! Ik ga jullie schilderen! Kom op, jongens. Ik wil jullie alleen maar schilderen. Doe niet zo flauw. Een portret! Jij ook. Ga er maar bij staan. Een beetje dichter bij elkaar. Te gek! Geef me wat penselen, doek en wat pigment. Ik laat de wereld delen in mijn kunsttalent. Speel met licht en kleuren, thuis of in het bos. Laat het maar gebeuren, gooi je remmen los. Want de hele wereld is je inspiratie. Alles wat je om je heen ziet is stof voor een creatie. Denk niet na, wacht niet te lang, maar ga meteen van start. Want de grootste kunstenaar ter wereld is je eigen hart. Kleur gaat nooit vervelen, schilder wat je ziet. En wat kan je schelen, of het lijkt of niet. Zet die eerste voetstap, laat je dromen vrij. Maak van het winterlandschap één groot schilderij. Want de hele wereld is je inspiratie. Alles wat je om je heen ziet is stof voor een creatie. Denk niet na, wacht niet te lang, maar ga meteen van start. Want de grootste kunstenaar ter wereld is je eigen hart. Want de grootste kunstenaar is je eigen hart. Peer, zie je nou wel dat ik veel talent heb? Ah, we zijn nog vergeten om jou een beetje bij te kleuren. Wacht, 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 wacht. Als het klaar is, vindt hij het best mooi hoor, jongens. Goed, goed, goed. Waar hebben alle tekenfilms zich toch verstopt? Het is hoog tijd voor een onderzoek. Ah, 1, 2, 3, 4, 5 vooruit. We zoeken een leuk filmpje uit. Ik druk nu op deze knop. Masha en de beer, kom op. Zo makkelijk is het dus. Vooruit, probeer zelf maar.